Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er veel minderjarigen betrokken zijn bij overvallen. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Er werd een persconferentie gegeven door de leiding van het Korps Politie Curaçao en de minister van Justitie. En daarin werd onder meer gezegd dat men zich zorgen maakt over het aantal minderjarigen dat betrokken is bij roofovervallen. De jongste verdachte is slechts 13 jaar oud. In totaal ging het om 10 minderjarigen, 9 jongens en 1 meisje. Volgens de korpschef zijn deze leeftijden van de verdachte bijzonder verontrustend. Op Curaçao werden in 2025 118 overvallen gepleegd en dat is een daling ten opzichte van vorig jaar en het jaar daarvoor. Van de 118 zaken waren 6 aangiften afkomstig van toeristen en dat is ook een flinke daling. Qua criminaliteit, overvallen, maar ook de 9 moorden die vorig jaar gepleegd zijn, wordt gebruik van vuurwapens nog steeds het meest gemeten door de politie. Dus het aantal vuurwapens blijft een reden tot zorg. En natuurlijk de leeftijd van de overvalplegers. Als je op de 13-jarige leeftijd daar al mee bezighoudt, dan is dat zeer verontrustend. Man veroordeeld voor bedreigen pisas. Dat gebeurde gisteren in Almere in Nederland. Er is een man bij de politierechter veroordeeld. Hij heeft een taakstraf opgelegd gekregen van 40 uur. En dat komt omdat hij in oktober 2025 een reactie plaatste op Facebook onder een bericht over het mogelijk aftreden van minister van Financiën Javier Silvania. In de Facebook-reactie van de man schreef hij in het papiamento: als hem iets zou overkomen, moet Curaçao opstaan en pisas vermoorden. Tijdens de zitting zei de man dat zijn woorden anders zijn bedoeld dan ze nu worden uitgelegd. Maar de rechter zegt dat hij zich beter had moeten realiseren wat de gevolgen van zijn woorden zouden kunnen zijn. De advocaat vroeg om een geldboete, maar hij heeft dus een taakstraf van 40 uur gekregen. 9 personen aangehouden in het kader van groot onderzoek. We hadden er gisteren al melding over. De politie heeft onderzoek gedaan bij een Truckie Pang bij de Rooseveltweg. Verschillende huizen in Santa Maria. En in totaal zijn er 9 mensen aangehouden, waaronder de bekende honkballer Jonathan Scope en zijn vrouw. De politie doet geeft verder weinig informatie over de zaak. Er zijn ook meerdere wapens aangetroffen. Maar waar het precies om gaat, dat blijft nog onduidelijk. Treurig is wel eens dat Scope, die jarenlang speelde voor de grootste teams bij de MLB, op deze manier nu in het nieuws gekomen is. Staatssecretaris tekent akkoord. Staatssecretaris van Herstel en Toeslagen, mevrouw Sandra Palme, heeft begin deze week een bezoek gebracht aan Curaçao. We hebben daar veel aandacht aan besteed. En op woensdag heeft zij bij de vertegenwoordiger van Nederland ook een akkoord ondertekend. Er vond bij de vertegenwoordiging van Nederland een bijeenkomst plaats met diverse stakeholders, zoals onder meer FKP, Unidad Di Barrio en Aqualectra. Daarbij is een intentieverklaring ondertekend met Stichting Schuldsanering en Bewindsvoering. In het kader van een pilotprogramma zal de stichting 10 gezinnen begeleiden bij de schuldsanering. Zoals bekend zijn er iets meer dan 200 gezinnen op Curaçao, waarvan één van de leden van het gezin slachtoffer is geworden van de toeslagenaffaire. Die zijn daarna naar Curaçao gekomen en de staatssecretaris is hier gekomen om te kijken hoe de situatie er nu bij staat en ook dus om dit akkoord te tekenen. Kort geding over Nuto Wawu. Dat gebeurde gisteren en zoals de Extra in december vorig jaar al publiceerde, zou er deze maand een kort geding worden behandeld om Irvin Nuto Wawu naar Curaçao over te brengen. Nuto werd in september van vorig jaar veroordeeld tot een levenslange gevangenisstraf. Hij is niet tevreden met zijn detentie in Nederland, omdat deze zijn voorbereiding op de behandeling van zijn zaak in hoger beroep belemmert. In Nederland heeft Nuto geen mogelijkheid tot vertrouwelijk contact met zijn advocaat. Als de advocaat hem daar bezoekt, zijn er ruimte met camera's geplaatst en dan is er geen privacy. Daarom heeft advocaat Alicia Blonk klachten geuit en wordt nu gekeken of Nuto naar Curaçao overgebracht kan worden.
Benzine en diesel worden goedkoper. Dat gebeurt per 3 februari. Dan worden benzine en diesel goedkoper. Het tarief nu van een liter benzine is 1,91 en het wordt 1,87. Een liter diesel is nu 1,65 en het wordt 1,59. Het tarief van water stijgt. Voor aanstaande zondag gebeurt dat al. En ook het tarief van elektriciteit stijgt licht. Dat heeft de RSC bekendgemaakt. Alles klaar voor de Toema-finale. We hebben 3 dagen van voorrondes gehad. En vanavond is de grote Toema-finale. 30 artiesten en in totaal 9 bands zullen optreden. En het belooft weer een groot feest te worden. De volgorde van de bands die optreden zijn Tempo Music, Quality Sound, Menta, Icons, Daikiri Band, Queens, Era, Highway Band en One. En dat betekent dat u onder meer bij Icons Jurek Virginie kunt zien optreden. Ook Reinier Lijfrok, hij treedt natuurlijk met Era op. En One Flavors begeleidt onder meer Ray Laufer en Dibo Doran. En op deze manier kunnen we zien wie de nieuwe Toema-koning of koningin wordt. En het gaat natuurlijk om Gilbert Dibo Doran die de finale afsluit met Panya Compagna Mi. En ik wens u heel veel plezier bij het Toema Festival. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na bank. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registra em Gisel algum passo e começa a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden vanochtend een interview met Dr. Odette van Brumme-Girigori. Zij organiseert namens de Fondation Fair Educational Chance een conferentie op 30 februari. Maar we besteden nu al aandacht aan, want het is een interessant onderwerp. En het gaat over agressie en pesten onder kinderen en jongeren op Curaçao. De conferentie heeft als titel Agressie en Persoonlijkheid. Wordt gehouden bij de University of Curaçao. En Odette van Brumme-Girigori legt uit wat het congres precies inhoudt. Dr. Odette van Brumme-Girigori, welkom hier in de studio. Ja, dank je wel. Op 20 februari is een hele interessante conferentie. Die wordt georganiseerd. Die organiseer je namens de Foundation Fair Educational Chance. Wat houdt het precies in, die conferentie? Nou, op 20 februari is het zover dat wij, het bestaat, ik moet misschien toch even aangeven, het bestaat uit 2 gedeeltes. Eerst gaan wij voor het eerst de Nederlandse persoonlijkheidsvragenlijst voor het Caribisch gebied lanceren. Dus dat is een compleet nieuwe vragenlijst in papiermento voor onze jongeren. En bij het tweede gedeelte gaan we de resultaten presenteren van ons onderzoek, grootschalig onderzoek onder de jongeren van meer dan 2000 leerlingen omtrent pesten en het gebruik van agressie op scholen. Dat is nu een heel actueel onderwerp, helaas zou je moeten zeggen, maar we horen er veel over, we lezen er veel over. Is er al veel onderzoek over gedaan? Ja, wel in het buitenland, maar niet op Curaçao. Oké. Dus, en natuurlijk kan je niet van uitgaan dat interventies die elders anders hebben goed gewerkt, dat het ook van toepassing is. Ja, je kunt het niet zomaar plaatsen op Nee, Curaçao. klopt. En daarom is het toch wel belangrijk om echt te kijken, heel diep te analyseren van wat maakt het, wat zorgt er dat onze jongeren overgaan tot agressief gedrag. En tijdens het onderzoek hebben we ook een onderscheid gemaakt tussen verbaal, fysiek en sociale agressie, want er zijn natuurlijk verschillende vormen. En we hebben natuurlijk ook gekeken van
wat zijn de onderliggende factoren die zorgen dat de ene wel overgaat tot de agressie en die andere leerling niet. En dan leggen jullie al die onderzoeksresultaten voor en dan moet daar beleid uitgemaakt worden. Ja, maar wij helpen wel natuurlijk. Want Maar jullie vormen niet het beleid, jullie doen het onderzoek. Ja, wij doen het onderzoek, maar wij helpen wel met het aangeven van wat zou gedaan kunnen worden aan beleid. Dus we komen ook met echt hele praktische aanbevelingen, zowel voor de dader zelf, dus degene die zich schuldig maakt aan agressie, voor de slachtoffer, degene die slachtoffer is van het hele agressief gedoe, maar ook heel specifiek voor de overheid en voor de scholen, wat zou je kunnen doen om het te minimaliseren. Heel mooi. En komt er iets uit dat de situatie op Curaçao anders is dan in andere landen? Hebben we specifieke kenmerken van dit probleem? Ja, dat is wel uitgekomen. Bijvoorbeeld, wij hadden verwacht bijvoorbeeld dat jongeren die dader zijn, ook vaker te maken hebben met meer woedeaanvallen. Maar bepaalde zaken blijken toch wel anders te zijn. Okay. Maar ik ga niet alles vertellen, want ik wil het spannend houden, zodat zoveel mogelijk mensen aanwezig zijn op 20 februari. En je noemde, er wordt ook de nieuwe vragenlijst om te kijken over de persoonlijkheid hier in het Caribisch gebied wordt er gepresenteerd. Wat is dat precies? Ja, nou, het is zo dat in de zorg wordt heel vaak de Nederlandse persoonlijkheidsvragenlijst gebruikt om de persoonlijkheid van een jongere in kaart te brengen. Zoals recalcitrant gedrag, dominantie, sociale inadequatie, verlegenheid enzovoorts. Maar nadeel was dat we het altijd gingen vergelijken met de Nederlandse normeringsgroep. En we weten, Caribische kinderen zijn toch wel anders. Ja. Dus wat je krijgt is, je doet hun geen recht en dan is die uitkomst minder nauwkeurig, omdat die normgroep niet echt... Ja, niet op dezelfde lijn zit. Precies. Ja. Dus maar nu dat wij gewoon een groep van, ik denk ongeveer 4000 leerlingen hebben wij door de jaren heen geïnterviewd, kunnen we nu echt met een betrouwbare normeringsgroep komen voor het Caribisch gebied. We zijn ook geweest in Aruba, Bonaire, Statia, Curaçao zelf natuurlijk, Sint Maarten. En dan hebben we echt specifiek wat is gemiddeld, wat is normaal voor een Caribisch kind op de verschillende schalen. Wauw. Ja. Dat is heel veel werk als ik het zo hoor. Dat is heel veel werk. Het heeft me meer jaren gekost dan mijn eigen proefschrift. Volgens mij heeft het ongeveer 5,5 jaar geduurd om het allemaal in kaart te brengen. Ja. Maar we zijn nu gewoon heel blij, heel tevreden dat het zover is, dat we kunnen lanceren. En dat wij ook aan de hand hiervan een steentje kunnen bijdragen dat de zorgverleners, ook als ze een gegeven hebben van hoe ziet die persoonlijkheid uit van een leerling, is het veel nauwkeuriger. Okay. Omdat je het hebt vergeleken met mensen normgroep en het is in papiamento ook nog. Het klinkt allemaal perfect. Het wordt georganiseerd ook in samenwerking met de Rijksuniversiteit Groningen, als ik het goed heb. Daar zijn er ook sprekers van. Ja. Ik werk altijd samen met Dr. Dick Barelt en Dr. Pieter Nel Dijkstra. Die zitten ook in die foundation als adviseur. En samen hebben wij alles voor elkaar gekregen eigenlijk. En de foundation is de Fair Educational Chance. En het is 20 februari. Als mensen zich willen aanmelden, hoe kunnen ze dat doen? Ze kunnen gewoon naar de link gaan. Ze kunnen dan inschrijven. We hebben nu nog plekken. Maar het is al heel hard gegaan binnen die 5 dagen die we het open hebben gesteld. En dan kunnen ze gewoon registreren. Maar je moet niet komen zonder registratie. En je moet ook niet dezelfde dag komen en denken dat je gewoon kunt zitten. Nee, want ik ga vanuit wel dat het heel erg vol gaat worden. Goed zo, 20 februari. Heel veel succes. Dank je en we hebben nog contact over die resultaten. Want ja, nu heb je alleen maar een voorproefje gegeven. Maar we zullen daar nog graag meer over horen. Ik hou het spannend, maar we spreken elkaar weer. Goed zo, dankjewel. Succes. Graag gedaan. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Amerikaanse president Donald Trump heeft bevel gegeven voor heropening van het luchtruim boven Venezuela voor verkeersvliegtuigen uit de Verenigde Staten. Volgens hem kunnen Amerikaanse burgers snel weer naar Venezuela vliegen en zullen ze daar veilig zijn. American Airlines heeft al gezegd met dagelijkse vluchten naar Venezuela te willen beginnen. De luchtvaartmaatschappij moet daarvoor nog wel wachten op een akkoord van de regering, maar ze zijn er al trots op als eerste luchtvaartmaatschappij plannen aan te kondigen om de rechtstreekse vliegverbinding tussen Amerika en Venezuela te herstellen. We hebben een geschiedenis van meer dan 30 jaar waarin wij Venezolanen met de Verenigde Staten hebben verbonden. En we zijn klaar om die bijzondere relatie te vernieuwen, zo zegt een hoge functionaris van American Airlines. Die maatschappij begon al te vliegen op Venezuela in 1987.
En dat duurde tot 2019 toen de vluchten werden opgeschort. En American Airlines die zegt het is belangrijk dat er weer verbindingen tussen Amerika en Venezuela zullen komen. We houden het voor u in de gaten. Ik wens u een heel prettig weekend. Maandag zijn we er weer met Extra Journaal. Het allerbeste en tot dan. Dag.